Wat is de voorspelling, heren? Binnen. Hoeveel? Pupil van de week. Johan Mulder. Is het wat ijzers, hè? Mooi. Ja, goeie. Ja, ik ben aan het koken, maar het hoort net van hier. Hoi, ik weet dat een mes van hier. De radio die doet uitstekend. Dat binnen de helft al hier. We hebben het spelen. Zowat al minuten staan 0-0. Ja. Die maken we. Ja, beren. Dan lopen we maar de klop dan even weg hier. Even nog herhalen. Neem het maar onder de rest van die Berg. Dat die nou is, en ik jongens veel 4-0. Hey, waarom radio zijn er wat zo erin komen? Waarom mag je altijd wel door? Ah, broertje. Hé, wat? Hé! Hoor je erbij? Jongen, wat scheelt het? Ja, die bal dan al. Hoe is het mogelijk? Oh, dat is eraf. Oh, het is te leg, man. Ja. Verkeerde kleur, man. De bal met een heel mooi doelpunt. Dieper Johan Raad van de Schelling die helemaal kans is en het maar nog een raad om we werken dit nou verliezen. Zo in elk geval hier. Nee, wat een jaloers feeling. 1-0. Hier van de Werg, hier van de Werg.